die trommel om zijn nek. Deed als laatste nog zijn roffel, bleef maar trommelen als een gek. Bij de andere konijnen kwam al snel de klatter in. Want een batterij was leeg en leven zat er niet meer in. Hoeveel is de batterij? Hoeveel leven zit er nog in? Uitgeput of vol met power? Zit er nog wat spanning in? Opa was pas 56, in de tijd ook niet zo oud. Zat nog vol met leuke plannen, had nog graag een huis gebouwd. Keek al uit naar zijn pensioen, maar het dromen had geen zin. Want zijn batterij was leeg en leven zat er niet meer in. Hoeveel is de batterij? Hoeveel leven zit er nog in? Uitgeput of vol met power? Zit er nog wat spanning in? Vader was pas 65 in zijn laatste levensjaar. Stond nog midden in het leven en was ook nog lang niet klaar. Zit er nog in? Uitgeput of vol met power? Zit er nog wat spanning in? Welke leeftijd is er mooier? Wanneer ben je oud genoeg om het leven te verlaten? Juiste tijd of veel te vroeg? Ik ben ouder dan mijn opa en mijn vader zijn geworden. Waar zij niet meer verder konden, nam ik fluitend alle hoorden. Toch ontkom ik aan het raadsel van de toekomst evenmin. Raakt mijn batterij al leeg of zit er nog wat leven in? Hoeveel is de batterij? Hoeveel leven zit er nog in? Uitgeput of vol met power? Zit er nog wat spanning in? Welke leeftijd is een mode? Wanneer ben je oud genoeg om het leven te verlaten? Juiste tijd of veel te vroeg? Zit er nog wat leven in? Zit er nog wat spanning in? Zit er nog wat leven in? Zit er nog wat spanning in?